Sommigen hebben wel wat bij zich, maar de meeste mensen hebben bijna niks mee. Eén tasje, dus alles. Met lege hand komen ze hier aan. Dus de jonge Oekraïners op een vlecht voor de oorlog in haar thuisloon. De van oorsprong Russische Olga Bons giet ons met haar naar de kringloop in Damwoudt om ze te voorzien van de eerste basisbehoeften. Zoals warme kleding, met name grote maten, makkelijke schoenen, huisschoenen, slippers, ondergoed hebben ze ook wel eens nodig. En hygiënische dingen, scherapparaten, dat soort dingen, deodorant, dat soort makkelijke dingen. Vanuit onze stichting Friesland 58 hebben we altijd al zijn van wij willen mensen helpen die om wat voor redenen zelf even niks hebben of niks kennen. En daarom heb ik met 10 jaar zijn wij willen graag deze mensen helpen. Deze 3 Oekraïners verbleven in de omloop in Dokkum. Gewoon van haren wie al wekenlang onderwijs, maar alleen nog de kleren die ze aanhielden. Olga merkte ook dat ze soort mooi maken hadden. Zij hebben oorlogstoestanden meegemaakt. Bommen, raketten, dat ze alles hebben kwijtgeraakt. Dus ze kunnen niet geloven dat het zo gebeurt in hun land. Ze hebben alles achtergelaten en ze willen heel graag, dolgraag terug naar huis. Olga helpt de vluchteling net alleen nog met praktische zaken. Ze biedt de vluchteling ook een hartje in het eer. Want ze merkt dat zij daar bot behoefte aan hebben. Ze proberen ieder moment te pakken om hun verhaal kwijt te kunnen raken. En het is heel begrijpelijk. Die mensen kunnen niet meer houden, dan moet het echt kwijtraken. Dus dat vertellen ze heel graag wat het met hun gebeurt de laatste tijd. Bij tasten vol kleren keren dit drietal weerom naar de omloop in Dokkum. Daarmee is een eerste lijst haren van de schoudersnaam. Deze mensen hebben gewoon een plakje, eigen plakje nodig, zonder dat ze bang wezen moeten dat er iets gebeurt of zo. Dat ze een veilig plakje hebben kunnen, waar ze even tot rust komen kunnen.